Nederland is veelkleurig en divers. Er wonen mensen afkomstig uit 223 verschillende landen. Een aantal van hen is artiest. Als musicus en theatermaker heb ik met veel van deze artiesten mogen werken. Zo ook met de zangeres Isaline Callister. Nadat we hier in Nederland jarenlang van theater naar theater zijn gereisd, nodigt Isaline mij nu uit om samen naar haar geboortegrond Curaçao te reizen. Isaline weet met haar muziek en teksten het hart te raken van iedere Curaçaoenaar. Op uitnodiging van Isaline lopen wij samen Ruta di Tula. Dit is de route die de opstandelingen onder leiding van Tula liepen tijdens de grote slavenopstand op Curaçao. Onderweg ontmoeten wij bijzondere eilandbewoners die hun kennis en liefde voor het eiland met ons delen. Die filosofia dan dat ding die bida, ook dat wat hiena forma de resistência que será. Tula tem visão e que país caminha turene ta pareu na outro e turene ta liever. En er is elke keer muziek. Isaline zingt met of voor de gast een lied dat aansluit bij het onderwerp van gesprek. Tula is het gezicht van de grootste slavenopstand op Curaçao. Zijn leven lang leefde en werkte hij onder erbarmelijke omstandigheden op Plantage Knip. Op 17 augustus 1795 besluit Tula samen met zo'n 50 medeslaven het werk neer te leggen en in opstand te komen. Als ze bij plantage-eigenaar Caspar Lodewijk van Utrecht geen gehoor vinden, trekt de groep richting de hoofdstad om te protesteren bij de gouverneur. Onderweg komen ze langs andere plantages. Steeds meer slaven sluiten zich bij hen aan en de groep groeit uit tot zo'n 2000 strijders. Tula heeft zijn moed en leiderschap met de dood moeten bekopen. Hij is op Curaçao uitgegroeid tot een nationale held. Ieder jaar wordt op 17 augustus op de Dia di Lucha per Libertad de opstand herdacht die hij begon. Kijk, hier is het allemaal begonnen. Op 17 augustus 1795. Het was de dag waarop Tula zei, het is genoeg. Wij willen niet meer. Ze kwamen in opstand tegen de lange werktijden, de zware straffen. Het feit dat ze slechter werden behandeld dan de dieren. De slaafgemaakten hadden contact hierover. Ze hebben naar Met de verschillende plantages? Met de verschillende plantages. Bijvoorbeeld een andere leider, Bajan Carpata, die komt van plantage San Juan. En toen kwamen ze hierheen, kwam Tula. Ze kwamen hierheen, 's ochtends vroeg, naar de John, de eigenaar van de plantage Caspar Lodewijk van Utrecht. En die zeiden vroeg in de ochtend, wij gaan niet aan het werk. Toen zei Caspar Lodewijk van Utrecht, nou, die vrijheid die jullie willen, die kan ik jullie niet geven. Daarvoor moet je naar de John Grandi, naar de grote baas. In Willemstad. Ze hebben ook nog een aantal slaven bevrijd die ergens opgesloten zaten onderweg. En ze gingen richting Willemstad, naar de John Grandi, om hun vrijheid te eisen. Het is toch een gek idee, hè? Dat er gewoon Caspar Lodewijk van Utrecht hier gestaan kan hebben en daar Ja. Tula die dan gewoon zegt, we doen het niet meer. We hebben afgesproken met percussionist Rendel Rosalia. Rendel weet alles van de muziek die verboden was op de plantages. Se nos papi de tempo aí, tá tem ainda na luta tem medo para soba. Mete bij rebeldia contra Shonang. Anto Shonang não tem outro arma não tem outro medio não tava tem como cativo então cos fácil para decidir que bota bij lanta contra ene não na modi papi não tem bo dominar. Que mendi tá cos que botinho saca e medo e fe bo espírito. Anto riama força. Anto etambu ta ajuda para bo mente ta bira baixi. Agora bo tende ritmo aí, eta ritmo que ta prepara ende para qualquer coisa que eu tenho assim, eta prepare coisa que tá assim na primeiramente tá quita tur stress, quita tur pensamento negativo. Poco brillo, guarda que lima bebé, mas su agua lanta amarga, laga fogo ostina.
van dorp tot dorp werd bijvoorbeeld het overlijden van iemand, was er een bepaalde roep. Dat werd dan gebruikt, dan werd het overgenomen en zo werd doorgegeven dat er iemand is overleden. Hatanan tatoka gacho Pamayang mi pagaplay Tira piki deng barangka Fisharanya tabuza Reza credo Pani muri Non se un burrico mas Plantasia ne buraku Waze di milagakai Waze di milagakai Waze di milagakai Waze di milagakai Waze Jouw verleden, jouw achtergrond, heeft die invloed op de muziek die je maakt? Zeker. Kijk, ik ben natuurlijk opgevoed door een vader die heel graag verhalen vertelde over vroeger en over onze helden. Dus ik ben gewoon opgegroeid met het idee dat mijn taal, mijn geschiedenis, mijn eiland heel bijzonder was. Dus toen ik muziek ging maken, toen heb ik me omringd door mensen die mij konden helpen die droom tot waarheid te maken. Convenci come un poqueda más. Tú nunca mucho chiqui. Me puedo crecer si me queda gas. Me tabai marisidi. E macana e caminda. Que o mundo leu por brinda, mas cambia a vida su color. E me canta algum lamento, fracassado em intento, sem crescer. Pero ahora la mar. We staan hier op het strand van Santa Cruz. Hier vlakbij is de plantage Santa Cruz. En daar is de plek waar 2 grote leiders van de opstand elkaar ontmoeten. Bajan Carpata kwam van plantage San Juan. En Tula kwam van plantage Quenipa. Daar ontmoetten ze elkaar en vond er een belangrijke ceremonie plaats. Ze dronken agua di juramento, het water van de eed. Het water was eigenlijk rum, vermengd met geschaafde geitenhoorns. En dat dronken ze voor moed en om een eed af te leggen. De eed dat ze alles zouden doen om deze strijd te winnen. Het was een belangrijke avond. Het gaf hun moed, het gaf hun kracht. Ze wilden naar de stad om hun vrijheid voor elkaar te krijgen. La mar, me que perder tempo. La mar, me que perder tempo. La mar. Iselien, waar zijn we nu? Kijk, dit is het Nationaal Archief. Ik vind het zo'n mooi gebouw. Toen we mijn stamboom aan het uitzoeken waren, konden we hier terecht voor een heleboel informatie. Ze hebben hier alles opgeslagen.
Welkom bij het Nationaal Archief. In het Nationaal Archief ligt het verslag opgeborgen dat pater Schink schreef naar aanleiding van het laatste gesprek dat hij met Tula had. Het is de enige beschrijving die er van Tula is. Dit is dus het relaas van pater Schink. Dit is dus het verslag van het gesprek van pater Schink met, met Tula. En hier zie je dus allemaal wat naar voren is gekomen. Dat dus slecht worden behandeld. Dat hij vertelt dat zelfs dieren beter zijn exact. En dan ook de uitgangspunten van de Franse revolutie, liberté, égalité en fraternité, komt ook naar voren. Kijk hier, de Franse negers hebben hun vrijheid bekomen. Holland is ingenomen door de Fransen. Vervolgens moeten wij ook hier vrij zijn. Toen ik erover hoorde, realiseerde ik me dat het de eerste keer is dat iemand Tula heeft beschreven. Dat we dat zwart op wit... Dat klopt. Op een hele menselijke manier ook. Menselijke manier, ja. Vader Schink was een beetje een fan van Tula. Als je dat zo ziet, als je dat zo leest. Dan, ja. Nou, als dank voor uw tijd en voor al deze informatie willen we heel graag een liedje voor u spelen. Oh, geweldig. Ja, nou, ik hoop dat u dat mooi vindt en we gaan... Ik ga even de gitaar pakken. Sunu, sin ningún nubia pa cubrir mente. Sunu, bom proteger y no solo caliente. Sunu, mano não forma de indecencia. Sunu me quer desfrutar de boa presencia. Sunu, sin ningún clase de vergüenza. Sunu, não há maneira corrente não lo pensar. Sunu me sabe, você lo compreende-me. Sunu é verdade, Sunu me quer oferecer-me. Não tarda mais. Wat ik om mijn hals heb, dat is een stuiver die toen, na de afschaffing van de slavernij, door Jacobus naar... Is dat zo? Ja, zijn initialen staan erachter. Mijn bedovergrootmoeder die liepen altijd rond met een kruis op hun buik. Een gouden kruis. Dus dit heb ik cadeau gekregen van mijn verjaardag. No tarda más, dona mi paz, mi paciência, mas toch besame, no tormenta-me, favor ayúdame, quita el velo de misterio, abre para mí, quita el velo de misterio, abre para Kippenvel. Een privéconcert van Iselien. Goh, een dag gaat niet meer stuk. Ik vind het ook echt een mooie landschap. Nou, Het is zacht en het is hard en het is nat en het is droog. Ik vind dat landschap hier echt weerspiegelt hoe wij zijn. nou, ik denk dat we de pastoor maar eens moeten gaan opzoeken. We zijn hier bij de kerk van Willy Broders. Hier vlakbij is Porto Marie, waar de soort basis was van de tot slaafgemaakte. Daar hebben ze hun eerste slag gewonnen. Het koloniale leger heeft de opstand onderschat. En die hebben veel te weinig soldaten er naartoe gestuurd. Toen vond het koloniale leger het goed om pastoor Schink naar ze toe te sturen. Eigenlijk had pastoor Schink zichzelf aangeboden. Hij kende Tula en de zijnen. Hij was op die plantages geweest. Hij sprak Papiamento toe. En zijn opdracht was duidelijk. Ga naar de rebellen toe, naar de opstandelingen toe. En bied ze aan dat iedereen die teruggaat naar de plantage en gewoon weer aan het werk gaat, die wordt niet gestraft. Tegen hem zei Tula, pater Schink, zijn wij niet allemaal voortgekomen uit Adam en Eva? Zijn wij niet daarom allemaal gelijk in de ogen van onze Heer? Om erachter te komen hoe de katholieke kerk 230 jaar na Tula is gaan denken over de verhouding tussen wit en zwart, hebben we afgesproken met pastoor Curtis. Hoe laat is het? Geen idee. Pastoor Curtis moest nog uit Bonaire komen. Ja, hij komt wel.
Ladies and gentlemen, to our left, the lady, in my opinion, the best local singer of Curaçao. Nou, check it. Daar is hij, daar is hij. Hallo. Kijk, ze zijn... Het is al bezig. Dank je. Pintor nacido en mi tierra, con el pincel extranjero, pintor que sigues el rumbo de tantos pintores griegos, aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros que también se van al cielo, todos los negritos buenos. Pintor, si pintas con amor, ¿por qué desprecias mi color? Si sabes que en el cielo también los quiere Dios. Pintor de santos de alcoba, si tienes alma en el cuerpo, porque al pintar en tus cuadros te olvidaste de los pobres negros. Siempre que pintas iglesias, pintas angelitos bellos, pero nunca te acordaste de pintar, de pintar un ángel negro. Wauw. Pastor, te quiere algún día na Curaçao aquí nos ve mira pintura nang estatua nang niene nang minúsculo. Também desejo que na Curaçao nós por reconhecer que Deus dia mais a encarnar e a viver no meio de nós. Que nós por descobrir Deus o rol de nossa história. Que nós por descobrir que Deus alanta gente de nosso próprio povo para lutar para a liberdade. Ora me lees a história de book de Éxodo, que Moisés vai para ajudar o povo de Israel liberar por de garra de esclavitud, me por mira conexão estreita entre a história de Tula e a história e anterior nós vamos mostrar na primeiro lugar que Deus a obra de nossa experiência e nossa história também. E que apesar que nós estamos pintar quadro mortal, nosso quadro não vivo, que carga uma história vivo e real e que nós que transmitir para outra geração também. Pois o quadro não diz isso na muralha. O quadro é o que nós representa. Nós tem cara, nós tem boca, nós tem orelha, nós tem e nós tem mente. Nós por pensar, nós por transmitir e coisa bom para outro de uma maneira muito mais profunda que um quadro te transmitir. We can do it. We can do it. Dank je, pastor. We verlaten de kerk en vervolgen onze speurtocht onder leiding van de 78-jarige historicus Charles de Rego. Charles neemt ons mee naar een plek die Serieneger wordt genoemd. Op deze plek hebben Tula en zijn manschappen een bloedige veldslag verloren. In deze omgeving hebben Tula en de zijnen gevochten. De koloniale troepen hadden op een gegeven moment deze hele heuvel omsingeld. Ze hadden paarden, ze hadden kanonnen, de koloniale troepen. En ze waren met behoorlijk veel manschappen. En telkens kwamen er verse mannen bij. Hoeveel tot slaafgemaakten waren hier nog ongeveer? Ik schat 500 tot 600. Dus ze begonnen met 2000, meen ik? 2000 man. Die waren direct betrokken bij de opstand. Maar de meesten bleven aan de voet van deze berg. De keuze van
Deze heuvel was ontzettend goed gepland. Maar wat ik zo bijzonder vind, is dat een stel opstandelingen die helemaal geen ervaring hebben Juist. in het voeren van de oorlog, zo goed georganiseerd waren. Waar halen ze die kennis vandaan? Dat is opvallend. En je kan het niet verklaren dan dat er mensen bij waren die elders militaire ervaring hebben opgedaan. Of dat bepaalde leiders meer bewegingsvrijheid hadden op het eiland zelf. Tula guarda no wak ainda. Ya conosting algum costi drecha. Kereku nos está trando. Dat de opstandelingen, toen ze dus verslagen werden en moesten vluchten, blootsvoets hier doorheen liepen. Tarandara tula. Vacinanos con lucha. Con brinca, pa nos nos palo. Mira, mira qué ironía. Nos lucha ya no te... Dan moet ik huilen. Sorry. Ik denk dat iedereen nu echt goed aan zou doen om terug te kijken. Want daar leer je van. Muziek en muziektheater zijn een hele goede, bijzondere manier om mijn verhaal te delen. Waar ik vandaan kom, waar ik voor sta, wat ik belangrijk vind. En het valt mij op dat als we dat hebben gespeeld, dat mensen heel graag ook naar mij toe komen en met mij hun verhaal delen. En ik denk dat dat de beste manier is om nader tot elkaar te komen, want uiteindelijk moeten we het toch samen doen. Wat gaan we doen thuis? Ja, dat is wel een goede vraag. We rijden nu naar de achterkant van de Stoffenberg. Het is afgesloten voor toeristen. Vanaf die plek kan je heel goed over het gebied kijken waar de slaven zich hebben teruggetrokken. Kijk, na de slag op Serinegr, die ze hebben verloren, zijn ze hier naar dit gebied hebben ze zich teruggetrokken. Om de wonden te likken, om te kijken wat er allemaal over is van hun eigen leger. En hier hebben ze zich verstopt. En het is vrij groot, dus het was best wel moeilijk voor het koloniale leger om ze te vinden. Dus die gingen proberen om hun uit te roken. Eigenlijk, ze hebben water, dode dieren in de putten gegooid. Ze hebben... Om dat ze geen drinken hadden. Uiteindelijk zijn ze verraden. Het koloniale leger heeft een soort prijs uitgeloofd. Degene die Tula of een of de andere leiders van de opstand binnen zou brengen, die kreeg zijn vrijheid. En dat is gebeurd? Uiteindelijk is dat gebeurd. Ik ben opgegroeid met deze muziek. Toen ik een jaar of 13 was, toen waren ze helemaal hip. Ook bij de jonge mensen. En het was te gek, want het was traditionele muziek van Curaçao. Muziek die zombie. En het was alleen maar percussie en zang. De que manera, de que manera, de que manera nos podrá no mundo. Ik heb een dochter, ik gun het haar zo dat ze nog vrijer is dan ik. Omdat ze ook niet de ballast heeft van die geschiedenis. Ze heeft dat nog minder dan ik. Omdat het verder weg is? Omdat het verder weg is, omdat we verder zijn, omdat we meer weten. Ik denk dat ondanks alles wat mensen soms toch proberen om tegen te houden, dat elke nieuwe generatie meer weet
zich vrijer voelt, minder last heeft van het juk van het verleden. En dat komt ook omdat er heel veel mensen zijn die hun best doen om dat recht te trekken. En het wordt dan woke genoemd misschien. En toch vind ik het belangrijk dat het gebeurt, want dat is wat die verschuiving voor elkaar gaat krijgen. Op Punda zijn Tula en de andere leiders gevangen genomen en op een afgrijselijke manier terechtgesteld. Dichter Djibi Basilio laat ons de exacte plek zien waar Tula en de andere leiders terechtgesteld zijn. Dit is de plek waar het gebeurd is. Dus vreselijke marteling in Fort Amsterdam. Ja. Want daar zaten ze gevangen. Tula en Bachchan Karapata ook, die werden dus op de pijnbank gelegd. Tot de 5e graad. Dat betekent dus dat echt ook de armen en benen, met gewichten eerst, dat je het echt zwaar krijgt, uit elkaar gerekt. Zagen mensen dat of gebeurde dat gewoon achter gesloten deuren? Gesloten deuren. Radbraak gebeurt wel publiekelijk. Wat is radbraak? Radbraken is al je beenderen breken op een rad. Tula werd eerst aangepakt en Bachchan Karapata moest toekijken hoe Tula verbrijzeld werd. Daarna werd Tula in het gezicht geblakerd en daarna het hoofd afgehakt. En die hoofden die werden toen op RIF tentoongesteld. Ja. Tula werd tot in de jaren 60 nog als lastige opstandeling gezien. Dat beeld kantelde in 1971 met het toneelstuk Tula et Rebellion. Met Tula als hoofdpersoon was dit de eerste keer dat de slavernijgeschiedenis werd verteld vanuit het perspectief van een zwarte Curaçaoenaar. Iselin zingt niet alleen een lied voor Djibi, hij declameert op zijn beurt een gedicht voor ons. Canta, cuero, canta, alza bobos. Canta, cuero, canta, de nombre de Dios. Canta, pavo pueblo, quizás bopolantanos. Canta. Su voz alto manera un colosal moqueta. Su moqueta robusto manera seri neger. Seri neger determinante manera seri Christoph. Seri Christoph prominente manera estrella. Estrella firmemente fija na firmamento. Su voz lava basaltico, ta canta bonita cantica di vida, et a volcan passiona, eruption implacabel. Aber sigue su alto y robusto voz, sigue su firme y colosal moqueta, sigue su radiante inspirativo luz, rumbo pa tu marienda di nos nación, de nos mesman. Canta cuero, canta, canta pa corsol, canta cuero, canta, si bo trabo, zona cuero, zona bo canción, sorupa nos yunan, conoce bubon. Ik moet steeds denken aan wat jij maar over je dochter vertelde, joh. Wat dan? Van die generaties, dat iedere generatie steeds vrijer wordt. En dat komt omdat mensen zich daar zo voor inzetten. Ik vind het eigenlijk zo apart. Ik ken je al zo lang en ik heb me dat eigenlijk nooit echt goed gerealiseerd, weet je dat? Niet? Nee. Op de laatste dag wil Iselin aan mij laten zien hoezeer de geschiedenis van de slavernij sporen heeft getrokken in haar eigen leven. Vol verwachting klopt mijn hart. Ik ben hier nog nooit geweest. Echt niet? Plantage Zuurzak. Hier is mijn bedovergrootmoeder Juliette te werk gesteld. Als tot slaafgemaakte heeft ze een groot deel van haar leven doorgebracht.
Hoe oud was ze toen ze hier kwam? Ik geloof 14. Ze was 7 toen ze is verkocht naar Bonaire. En toen is ze terugverkocht. Kwam ze op haar 14e naar Zuurzak. En hier, dat was nog een kind. Dus zij moest gewoon aan het werk op de zoutpannen en de dieren en de fruit. Maar zij ging altijd stiekem naar een soort schooltje waar de priesters les aan het geven waren. Dus zij kon op een gegeven moment een beetje rekenen en schrijven. Kwam ze hier zonder haar ouders? Ouders. Je doet alsof het gezinnen waren toen. Slaven werden gewoon verkocht en doorverkocht. En ze had wel een moeder en een paar zussen. Ja, maar ik probeer me ook even voor te stellen hoe dat dan is hier. Hè? Er zitten dus gewoon mensen, ja, de vrouwen en kinderen van de plantage-eigenaren, die zitten hier lekker bij het zwembad. Ja, ik weet niet of ze toen al een zwembad hadden, hoor. Dat vind ik een goed punt. De que manera nos na bine mundaki. Omdat Iselien voor de informatie over Juliette voor het grootste gedeelte afhankelijk was van de verhalen van haar vader, praten we met antropologe Rosemarie Allen over het belang van mondelinge overlevering. De que manera nos na bine mundaki. Interessante passar como antropólogo é outro verhaal. Sommige tien differente verhalen. Het is differente narrativa dat je kunt zien. Anto para mí estaba tan más importante mes para historia mirar por de diferente ángulo. No solamente el ángulo de generar que poder, pero es un sin poder con adil com a situação de no tem poder e tempo que será. Que com a resistir é parte que filosofia dan dat ting de vida, o tabata hiena forma de resistência que será. Cosa di bobita negrita, eta di so, abribo orella negrita, otro su dolor. Sea generoso negrita, parti lo que tin, ignora maoso negrita, cos bon solo bien y usaba talento negrita, escribibo canción. Canta cubo alma negrita e sentiu bom sacuron ti bom mi negrita tengo pi amor mi negrita no contradicom mi abuelita tava de razão mi abuelita casinha me sigue mi coração mi abuelita tava da campeão mi abuelita que estima me sin un condición. Estima con fervor. Juliette is de oermoeder van mijn familie. Toen ze een jaar of 20 was, raakte ze zwanger en kreeg ze een zoon, Herman. En de beste vriend van Jacobus Naar, die heette ook Herman. Yes, mi negrita, promebo batie, ma quero un tiki loco negrita, ma nena chiqui. E vai pouco pouco negrita, guarda arriba mi sakura. Een jaar of 8 later krijgt ze een dochter, Francinette. En Francinette Calister is de oma van mijn vader. Mijn vader herinnerde zich Martinet. Mi corazón, mi abuelita estaba da campeón. Mi abuelita castima me sin un condición. Prachtig. Ja, vond het mooi? Prachtig. Onze laatste stop is op het Rif. Hier staat het herdenkingsmonument ter nagedachtenis van de grote slavenopstand. Na de executie zijn hier de hoofden van Tula en de andere leiders op stokken tentoongesteld. Zodat niemand nog ooit de moed zou hebben om in opstand te komen. We hebben afgesproken met de directrice van het Tula Museum, Jeanne Henriques. Jeanne zet zich met hart en ziel in voor de bewustwording van de gevolgen die de slavernij nog altijd op de Curaçaose samenleving heeft. Janta querer papia e sim over de esclavitud e temporada é tá importante. Bueno, todo pueblo que vai adiante, me se wak para trás e sim les voor die lo que passa.
telefone e te condenar para seguir repetir su fout, não, su error. Não. Pero nós não tata error, micamente o pueblo de tempo que estava escravizado, estava error de não parte também. Não, nós a word colonizar e nós a word obrigar para a pessoa escravizar. Pero é consequência não de nós está vivendo de chave. Agora, quando nós está quebra o ciclo de violência, quando nós quebra a situação de estar sentindo nós vítimas, yeah? Nós mesmo temos uma percepção com nós que vai adiante. Nós mesmo compreender que a quão cruel a situação estava com a queda exercer riba nós. E nós mesmo compreender com esta queda repetir isso mesmo de nossa família. Pero com esta repetir de nossa família. Desde o sentido que o modelo que nós vemos é um modelo de violência. Yeah? E dentro da família, por exemplo, você tem ainda uma família que ainda está sim a educar do debatimento. Yeah? Então, essa é outra maneira para nós lidar com a educação, para sobre o medo só não se cria, se quer muito. Pero outro aspecto que tem ainda para perdurar, o hopi dolor com a queda racina nós, a queda passa de geração para geração, cinco elaborar tratar, cinco nós a reabilitar nós mesmos, cinco nós a deal com o que a sociedade com nós. O piende está morrer com o silêncio de coisas que não passa dentro. Nós não que papia. Nós não que papia, nós queda repetir para sobre nós não tem outro modelo. Que Tula assim a nós? Tula assim a nós o que me líder. Tula tem uma visão é que país caminha turene tá pareu na outro e turene tá livre. Ele tem plano estratégico. Dus, ora bom ver aqui que ela hace, com ela hace, tá duidelijk, quando de jave para mim ela pensa, me quer cinco, já? Tula tá tem tour e habilidade e, então esse nós sabemos botar me porta tula. Botar me tá porta tula, só para porta tula tá. Danke. De nada. E te mal tendo na braça? Ok. A botar me tá tula. Botar me tá tula. Danke PC. Danke que botar me tá tula. Bom? Ok. Hier. Zullen we een liedje spelen? Meu país tá lugar chiquito com história rica, piedra, mundo e viento e lama. Da minha isla é interessante, cubista impactante e parte montanha. Na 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 na, e onda comida. Na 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 na. Meu país tuncusa de pobreza, atraco e maleza, e gente cutimbiada molostia. Da minha isla é da impressionante, com pueblo elegante e par no que traz. Ik vroeg haar wat we kunnen leren van Tula. En toen vertelde ze dat Tula een echte goede leider was. Dat hij kon communiceren en dat hij op de hoogte was. En toen keek je me aan, Jean, en toen zei je, botambe porta Tula. Jij kunt ook een Tula zijn. Dat raakte me zo diep. Y mi nosa con coslotar, mami, daré a pedir Dios para vez en cuando. Si tengo un chance, ayúdanos, te estrecha algún cos y cuida lo que está de nuevo. Mi país, tung isla hopitushi,
Carmen danos lombrice, passem Tijdens Ruta di Tula heeft Iselin mij laten zien hoe groot een klein land kan zijn. Onderweg heb ik kennis gemaakt met mensen die met liefde de geschiedenis van een vaderland met ons hebben gedeeld. Ik moest vaak aan mijn eigen achtergrond denken bij het horen van de mooie muziek en de indringende verhalen. Wat zich hier heeft afgespeeld is toch ook een onderdeel van mijn geschiedenis? Waarom weet ik daar zo weinig van? Waarom heeft dit verhaal zoveel minder impact op mij dan op de mensen hier? Mijn kinderen en ik worden nauwelijks geconfronteerd met dit verleden, terwijl Iselin en haar dochter niet om deze geschiedenis heen kunnen. Een andere vraag die mij blijft bezighouden: als het ruim 150 jaar heeft geduurd om in te zien dat Tula geen dwarse opstandeling was, maar een nationale held, waar staan we dan nu? Loopt ons besef van ongelijkheid dan niet hopeloos achter? De positieve boodschap van Iselin dat het met iedere generatie een klein beetje beter wordt, is in ieder geval hoopgevend. Om iedereen die aan het project heeft meegewerkt te bedanken, geven we op Plantage Zuurzak een concert. Canta, cuero, canta, alza voz. Canta, cuero, canta, en nombre de Dios. Canta, babo pueblo, estás populando. Desesperação, canta passo Yunnan de futuro bom, sinal de tata, com bom coração canta. Canta cuero, canta, canta pa Corsol. Canta cuero, canta, hasibo trabal. Zona cuero, zona boa canção. Sarrupa no Yunnan, conoce bubon canta. Porque satacou, Corsol Lobira, aqui 20 anos, em 2043. Se lo tem mais proveito, ou mais problema. Se lo tem mais amor e compreensão. Porque sabe. Na de afschaffing van de slavernij was er heel veel behoefte aan geld om handel te drijven. En we hebben toen een paar vooraanstaande namen, bedrijven gevraagd om munten te slaan. Die konden worden gebruikt voor de handel. En een van die vooraanstaande mensen was Jacobus Naar, de voormalige eigenaar van Juliette. Het is dus heel goed mogelijk dat Juliette deze munt in haar handen heeft gehad. Dit is het enige tastbare dat ik van haar heb. Canta cuero, canta, canta pa Corsol. Canta cuero, canta, hasibo trabal. Zona cuero, zona boa canção. Sarrupa no Yunnan, conoce bubon.
NTR. Speciaal voor iedereen.